Wij suggereren de bijen. Dat is een grote passie van mij. En daar leef ik van, van een groot gedeelte. En we suggereren didgeridoo. En dat is het blaasinstrument van de oorspronkelijke bewoners van Australië, de Aborigines. En hoe ben je maar deze toch wel twee hele bijzondere hobby's in aanraking kwam? Nou, eigenlijk is het zo van, is hard hier ik altijd al bijen. En ja, zo rond mijn 45ste vond ik dat ik wel interessant. De didgeridoo, dat is iets wat ik jet heb op een festival. En dan denk ik, zo'n 20 jaar waarom? Toen dacht ik, van dat wil ik leren. Maar ik heb ongeveer 24 jaar bij de oerhiet werken. Een heel kwart stukje in het onderwijs. En daarna bij verschillende gemeentes en bij de provincie Friesland op het lijst. En ik zie een beetje in de milieuregeljouwing en bedrijven. En ik ben steeds wat minder in werkje en wat meer dit soort dingen doen. En toen dacht ik van op een bepaald moment denk ik van nou, ik stap helemaal oer op de dingen die ik nou doe. Want ik zei ze altijd, je leeft in dit leven maar één keer. Dit is wel mijn paradijsje en dat heb ik te maken te krijgen dat het al heel oud is. Dit is een oude boerentuin. De familie Knol is hier begonnen. En die hebben ik heel protte uitlijn, oud boer, mooi PK. En die hebben een hele oude biem met deel zetten, of toen al jonge biem en nu oude biem. Want daar zit een parkbiem die is bijna 100 jaar. En dat is een soete van breder, stoofparren. En dat, dan het het, dit is net alleen een biem, maar het heb ik een ziel, zeg maar. Het leeft. Kijk, zoals bijen lekker vliegen, het leeft. En het heeft allemaal met elkaar verbindings. Die digitale, daar vliegen weer hommels op. En ja, en dat stiet je. En ik heb sommige dingen erin gebracht. Maar de hele protte dingen heb je litten. En de boer die er in 1900 ongeveer begonnen is, die heer ik al bij. En dat vind ik dan heel bijzonder. En die stonden een beetje meer bij de squarren. En die hingen toen vroeger natuurlijk in koeren. En dan zit er toch misschien een beetje in de groen van hey, die bijen die had je goed. De begint er mooi. En dan denk je, ja, het bloedt mooi. En ik bleef er een passie voor horen. En dan, nou ja, dan doe ik soms verschillende dingen. Nou ja, en dat komt nou hier mooi bij mijn koor. Noem maar dat gedien erop horen. Ja, Deze dan, ja. Nou, dit gaat fantastisch, hè? Want de vrouw het me net shot, want dan moeten we thuis ook nog aan het werk. Dat bedoel ik me krijgen. Nou, vooruit, dan doen we dat weer even keurig, hè? Oh, Dan moet die vrouw ja niet wel tevreden wat zijn. een reclame. Als we deze hier nog even achter die hek. Ja, dan wil dat mooi hangen. Dat is beeld ik voor. Nou, maar Juist het is- wel? ja, Ja, daar herinneren ja, wij. dat is het. Oh, wat leuk nog. Hartstikke netjes. Ja. Nou, klaar. En je bent ook wel een goed duo van mij, hè? Ja, ik kan wel aardig op elkaar zitten. Wij kennen goed, maar we gaan opzetten. Ik heb het geen ruzie. Nee. Want hoe lang doe je hem dit al? Jurgen. Jern, ja. Zal we het hem maar op horen? 40 hier ook. Bij, Ja, zo'n beetje. 40 keer. Die eerste Niels speelde en later decorbouwer. de Kouwbouwer. Peter had een heel soort mooi speel. Ik heb hier Ik heb heel keer, soort mooi spelen. één keer mocht ik mooi doen als Japaner in de dozen. Nu had hij de door zo mooi. Ik heb ja, hoe in de dozen zit. En de laatste 4 minuten mocht ik eruit. Nou, dat is mijn ervaring met toneel. Ik ben even in Roemenië geweest, op vakantie, of even met hulpgoederen. En dan ging ik een flesje drank meekregen. En die ging ik stiekem daar bij tussen gezet. Ja, spel. Er zit 20% in. En dan Henry die Vries, die moest op. En toen zei ik ze niet, jongens, ik zei, dan moeten we even met z'n allen in de zaal zitten. En we zien hoe dat doet. En waar ze pakt precies de goede flessen, zie je het romer vol. En verder boer Bas zitten kennen, door Henry
Huppie, je keer achterover. En daar stiert het te prusten en te raden. Maar hij had het opdronken, maar hij zei nooit weg. Had hij wel lekker, nou? Dat is heerlijk. Daar gaat het om. Als je op het toneel moet je alles doen. Maar je niet buiten het toneel doen, want dan praat iedereen erover. Zie je maar de vrouw, ik wil eens even goed pakken op het toneel. Maar doe je dat in het dorp, nou, dan is fout de boel, nou, dan praat iedereen erover. Ja. Dan is het grote schande. Maar daar hebben wij geen les van op het toneel. Dus ze luidt je erom en kleer het. Vond je het mooi? Ja. Ja? Oh, wat grappig. Dat is al de tweede keer als toen mijn hamer stroopelt. Zo! Dus nou knibbelstik of vooruit from is dat juist? Nee, ik help haar even mee op, Romy. Nou, dat kan ze zelfs wat doen. Dat is toch voor ons om? Nou, dat best weer in vorm, ja. Wat voel je me van? Hartstikke mooi. Je moet dat de vrouwen niet bij, hè, want dan hier net goed komt. Nee, ik zit er niet. Nee, want dit is een stuk, ja, dat moet je als man heen, niet maar je te geren, ja, met man en vrouw. Maar waarom? Ja, zo, dat moeten we niet zo vaak zien. Dan moeten we de andere kant uit zien en dan roepen ze het weg. Ja. Zo, daar is heen. Ja. Nou? Nou, daar is het al. Ja, het is een vroom is gestierd, dat is dan mooi. Ja. De natuur is mooi, daar moet je van genieten. Nou, zou je maar denken.